weten allen hij dat de wereld bijna letterlijk in brand staat. Ik hoef dat nu allemaal niet te benoemen. Dat weten veer, dat horen veer, dat zien we en vervuren dat allemaal. En dan komt wel eens de vraag binnen, kennen we er nog wel vastelovend vieren? En dan ga je ze nadenken. En ik heb dat geprobeerd in 2 woorden aan te geven. Vastelovend is liefde en humor. En liefde hebben we nodig om het te kunnen begrijpen. En humor om het te kunnen verdragen. En daarom moeten we de vastelovend blijven vieren. Of beter gezegd, steeds weer opnieuw mogen beleven. We kunnen al terugkijken op geweldige momenten. De uitroeping van Sjoerd de Eerste met zijn adjudanten op de revue geleid waggelt. De stadsjeugdprins Sepp met zijn adjudant Sien. En daarmee hebben we al, schrik niet, 141 stadsprinsen uitgeroepen. En Zittert is blijven steken tot nu toe op 91. We hebben heel veel hoogtepunten. En let op, morgen op het einde van de optocht krijgen we nog een emotional end, zeg ik dan altijd. Want dan trekt er een nieuwe prinswagen door ons Wijnstad. Er is kosten nog moeite gespaard. Zo morgen hebben we dan aan de prinsen overgedragen. Bestoord net kapelaan Arul waar ook te wie. Die hebben ons allemaal gezegend. Dus het moet allemaal goed komen. En we vieren het komend jaar ons 7-11-jarig jubileum. Met 24 november, op 24 november, de gulden humor in ons Wereldstad. En degene die het nog weet, in 2002 was dat de laatste keer. En toen heeft Jan Smeets hem gekregen. En afgelopen november heeft Huub Stapel hem gekregen. En de laureaat van komend jaar, dat weten we nog niet. En op vastelovensdinsdag om 10:30 dan hebben we het nieuwe logo maken voor bekend. En ook ons motto voor het jubileumjaar 7x11. En dus het heisje altijd ontzettend lastig om dat om te draaien. Kijk. Maar we hebben ook even tijd voor wat aandacht voor de jubilarissen. En dan kijk ik altijd naar de Sap. En in 1956, en hij stinkt bij het klasje neer, hij stinkt er op de bühne, ik heb dat al gememoreerd. Hij wordt prins in 1956. En toen word ik nog niet geboren. En ik heb ze de liefspreuk gelezen. En dat deed ik toen nog goed. Dat er toen al over nagedacht werd. Ik wil hem heel even memoreren. De liefspreuk van 6x11 Huub Meijers. Die zag Flarinnekes en Flarissen. Verloochend niet echt bloed, maar vierde vastelovend. Gepas en goed. En in 1967 wordt helaas niet meer omroes 5x11 jaar bij de Sap de heer Frans Dissen. In 1978 4x11 bij de Sap de heer Ron Vinke. In 1989 3x11 bij de Sap Albert I Veenendaal junior. In 2000 Ivan Slijpen 2x11. En dit jaar, en ik vind daar nog een klein applaus, 1x11 jaar bij de Sap Kevin Pix. En jullie vragen ze worden dat afgelopen jaar Raymond Keulers 2x11, Frans Mullers 2x11, Frank Bessens 2x11 en Kevin Pix ook 1x11. En ik kan ik één ding beloven, Vlemings en Vlaamse, het wordt de zwanste sleuteloverdracht ooit. En wie dat zei de vorige week met enige trots, die zei, och, heb je dan het gemeentebestuur niet uitgenodigd? Zeg, hebben we wel, want we moeten die hebben nodig, hè. Leidend voorwerp hebben we nodig, maar daar komen we straks op terug. En ik heb ook in de voorbereiding nagedacht over een act. Ik denk, ja, die zit af en toe dat je palaver mee, je moet gewoon in een goochelact, hè. En nu heb ik Frank Vroom, ik weet hem kent van Put, dat is Limburgs buitenkampioen. In de uitvoering van Hans Wekker, Hans Klok, Hans Wekker. En zei ook een beetje van mezelf, een beetje magie.
En ik zeg tegen Frank, ik wil eigenlijk de act van de doorgezegde vrouw op de bühne brengen. Echt waar, zegt hij. Ja, of een man, maakt niet uit. Je zegt, dat wil ik doen, zegt hij. In de handen of op de heilige, de act van de doorgezegde vrouw of man. Hij zegt, ik kan komen, maar ik heb geen leidend voorwerp, dat was stichtgoed zoeken. Zeg, ja, dat doe ik wel, ik weet er wel bij. En zeg, ja, de Vos Marot. Ja, maar wieso de Vos Marot? Zeg, daar hebben ze er toch genoeg van. En als ik volgend in de act, die hebben ze wel weer een nieuwe. Ja, zegt ja, dat zou ik niet doen, zegt Frank, want waarom zou ze van één probleem 2 problemen maken? Dus, zeg dan de gemeenteraad, dat begin ik gedaan, want die zeggen 11 keer heller en smeek, die kreeg je niet doorgezegd, dat begin ik gedaan. Dus ik moet helaas teleurstellen, de act van de doorgezegde man of vrouw ging niet door.